Yo gasten, dit is Human Nation. Wacht. Dit is Jacko Nation. Nou ja, we hebben een hele speciale gast hier. Zeg maar daar. Ja, daar. Daar. Niet daar, daar. En hij heet... Hup. Huppie. Hup. Dit Hup, ja. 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 Nou ja, en nu gaat hij iets over zichzelf vertellen van Human Nation, zeg maar. Oké. Daar, zeg maar. Ja, daar. Ja. Oké, wat ik dus ga vertellen over mijzelf is dat ik gitaar speel. Ja, dat is echt gay. Waarom? Weet niet. Ja. Nou kijk. Ik ga naar Martinez. Best wel coole school. School. Bek. Oké. Nee, maar ja, ik ben 12 jaar oud. Ik woon in Nederland. Iedereen woont in Nederland. Niet waar. Niet iedereen hoor. En dat is gewoon de hele wereld. Oh, ja, dan heb je niet good Chinese. China, Bami Pang Pang Double 13 alstublieft. Dat Bobby Pang Pang in je reet. Zip wat? Oh nee, maar ik ben vlog begonnen omdat ik niks te doen had een keer. En mijn vriend Jacco, Ja, die vindt het wel leuk dat ik dat doe. ja. Die vindt het wel grappig. Ja. Ja. En nu is het dus een beetje raar, hij heeft het DD, hij heeft zijn pillen niet gehad. Zeg maar. Maar dan moest je echt niet vertellen tegen jongen hoor. Nee, grapje, dat heb ik echt. Ja. Heel veel mensen vinden mij op YouTube stom, weet ik ook. Alleen ik ben erbij, dus dat is grappig. Oh, what the fuck. Nou ja, we gaan weer zeggen. Nee, wacht. Niet? Oké, wacht. Geef geen. Duimpje. Een duimpje omhoog. Groen duimpje of rood duimpje. Nee, groen. Ja, groen. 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 En abonneer me. En laat een reactie achter. Nou, dat was Later, homo's.